ZVL. Omroep ZVL. Wij mogen regelmatig voor de gemeente wat leuks plakken. En dit is ons laatste projectje. Want wat staat er vandaag op de planning om te plakken? Terneuzen viert en dan gaan we de Passion bijzetten. Ja, dat hoor je goed. Het stadskantoor werd vandaag bestickerd in aanloop naar de Passion. Hoe lang ben je nou bezig met zo'n sticker plakken? Het plakken is een uurtje of 4 ongeveer. Maar het voorbereidend werken, het inmeten. Het is een speciale locatie. Je moet geen hoogtevrees hebben, dat is niet handig. De bestikkering is 7,5 meter breed, 8 meter hoog en het hoogste stukje is maar liefst 25 meter van de grond. Naast de bestikkering vroegen we de betrokken wethouder om een update. Nou, zoals je kan zien, we zijn volop bezig met de promotie hier achter ons. Natuurlijk, we vinden het geweldig dat wij voor de 15e editie de gaststad mogen zijn. En dat willen we ook zo breed mogelijk laten weten. We zijn volop gestart met de promotiecampagne van The Passion 17 april. Nou, en hierachter zie je het prachtige voorbeeld ten tonele komen. Ja, ik zag ook allemaal vlaggen door Terneuzen heen hangen, hè? Klopt, ja. Eigenlijk, hè, die hebben we ook al gehangen met de opening van de nieuwe sluis. In het kader van Terneuzen viert. Dat thema hebben we gehouden. Ja, Terneuzen viert nu The Passion. Dus om ook de aandacht te geven. Het kan niemand meer ontgaan dat The Passion in 2050 naar Terneuzen komt. Nu is het thema Ik ben bij je. Waarom is er gekozen voor dat thema? Past ook wel heel mooi bij Terneuzen. Hè? Ik ben bij je. Het gaat ook van dat mensen ook het idee hebben van dat er ook iemand bij je is. Dat er iemand bij je in de buurt is. Zeker in het kader van de eenzaamheid die steeds erger wordt. Is het wel ook een heel mooi thema wat aansluit bij de maatschappelijke problematiek die we vandaag de dag kennen. Ja. ZVL. Omroep ZVL.